ball so hard, motherfuckers wanna find. Morgen weer, donderdag, dag 5. Wat snel hè? Ja. Ja. En we gaan ons vaste ochtendritueel doen. Namelijk door het straatje met de geekstores en dan naar links bij de supermarkt. Even wat boodschapjes halen. Ja, we kijken eigenlijk altijd gewoon ter plekke wat we willen. En dan zien we wel waar we mee thuis komen. Vaak is de intentie alleen wat brood. Maar daar blijft het niet vaak Sap. bij. Altijd een fles sap. En sap. Ja, we doen de boodschappen. Elke dag weer naar de supermarkt. Oh. Waarom? Doe nou gewoon in het mandje. Waarom? Gewoon in het mandje. Waarom? Voor reden. Dan mag het in het mandje. Ja, dan ga ik dan zo eten. Waarom? Gewoon een broodje met een yoghurtje, lekker hoor. Een broodje met yoghurt erop. Smerig. Frankrijk is echt duur, want voor die paar boodschapjes, gewoon, hoeveel? 20 euro bijna. Dat was misschien wel het grappigste dat ik ooit heb gedaan. Wat gebeurde er? Ik schenk. Het gaat Pijn. Wat kan je nou precies wel? Het gaat gewoon Veeg even de onderkant van die Nutella pot af. geen druppel in het brood. Word ik nou echt opgesloten? Nee, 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 nee. We kunnen jij een kinderpost zeggen. Ja, je kan die deur van binnen Ook van binnenuit open. Oh, dat wist ik niet. maken. Nu mag je echt niet lachen, gewoon oprecht. We hadden ook gewoon op tijd kunnen zijn vandaag. Maar omdat jij dat ding er kwijt bent, En dan, waar zit hij dan? In gewoon in zijn tasje. Ja, hij zit niet in. Was die Red Bull? Wat gaan we doen? We gaan vandaag visjes kijken. Leuk. Visjes kijken. Nou, het aquarium. Misschien zijn er ook wel haaien. En ik hoop kwallen. Zou het wel kwallen zijn? Ik hoop kwallen. Misschien wel haaien zijn. Misschien Ja, zijn er wel dolfijnen. Is dit niet die plek waar John Wick doodging? Oh, wacht. Oh, sorry. Hier had hij wel een soort... Hier werd die game afgesloten, Ja, toch? de game? Muziek ben je op het schouw van 1 Nu echt wel een tweetje. Maar hoe voel je? Een goede 9. Oh. 8. Nee, een 8. Dit is toch wel zeggen een 2. Het wordt alleen maar beter. De aquarium. Vissen. Visjes. Nou, pak ze erbij. Gewoon naar binnen. Er is wel echt helemaal niemand hier. Dat is een beetje verdacht. En hier is ook gewoon de opening. Ik snap het niet. Maar ze zijn nog bezig voor de opening of zo. Maar het is wel altijd. Dus het is een beetje gek. Maar Ozaya gaat gewoon... Ozaya moet gewoon even op zijn beste Frans even wat gaan regelen. Hier doen we het er allemaal voor. Oh. Wat wil je oplokken? Wat valt er te lokken? Ik dat we 5 minuten in het aquarium zijn. Ja? Nee, we gaan hier echt gewoon 10 uur zijn. Wat is dit? Een soort worm. Oh, voor een kutvisje. Nee. Die vind ik zo eng. Die zit er echt heel oud. Zijn deze echt niet nog van de dino-tijd? Deze is echt heel klein. Ja, die zit van de dino-tijd. Wat zijn ze eng? Hier in een hoekje. Onze voorouder. Jij weet vast wel hoe dat heet. Wat kan je vertellen over koffervissen? Nou ja, ik was dus ooit een keer in Frankrijk in een aquarium. En toen hebben Lotte en ik gewoon oprecht, ik denk een kwartier gelachen om het feit
dat een koffervis zeg maar, dan zo ook zo 's ochtends met een koffertje naar werk zou zwemmen. En dat hij daarom een koffervis heet. Dat is gewoon, ja. Nice. Here we see the jellyfish. Jellyfish are known for their long tentacles and their painful stings. The most deadly of jellyfish is known as the box jellyfish. This jellyfish can kill 70 human beings with only one of his tentacles. Je gaat toch niet een documentaire? Hebben die een brein? Nee. Hebben die ogen? No, Nee. they didn't. Hoe weten die waar we zijn? They don't. Jellyfish are known for their jelly-like texture, Is dit de box jellyfish? which is why they're known as jellyfish. They don't have a brain. Hebben jullie wel eens een vis aangeraakt? Dat is echt... Oh. Dat voelt echt... Het voelt wel raar om... Het voelt wel raar om een vis vast te houden, of ja, te aaien. Oh, in mijn vinger. Nee, Maar... Blijkbaar is het in Frankrijk normaal om karpers te aaien. Het is een kooivis. Ja, dat is hetzelfde. Kooivis en karper, ja, volgens mij wel. Oh, what the fuck, die is echt, oh mijn god, die gele, die is echt heel vies. Ja, dit is echt de alfa. Gewoon wil gewoon iedereen opeten. Zullen we er eentje mee naar huis nemen? Ja man, hier. We doen er gewoon eentje in de tas. De pijnen zijn het bonden. Hij is zo aan de vinger. Baby shark. Ik vind het wel cool, die zonnestraaltjes. Het is geen zon helaas. Vrees ik. Nice. Dat werd wel echt tijd, jongens. Het is maart. Ga ze nu pas opruimen. 3 koningen is hier al 2 maanden later. Yo, ChatGPT, genereer voor mij een zakje friet met op de achtergrond bergen. We gaan even weer chappen. Like always. Kijk, jij is een crepe voor mij aan het maken. Lekker. Dit is de Franse crepe. Nog nooit geprobeerd, maar ik dacht, nu is gewoon mijn kan. Nee, ik heb nog nooit een crepe gehad. Dan moet je ook een pila nemen. Ja. Ja, super is veel lekkerder. Ja. Ik ben dik. Lekker jongens. Ga even genieten in de zon. Is hij? Met de Isti. Nee, wel. Misschien lekker aan de vloer. Nou, met dom is het beter. Oh, dit is zo cool. Je ziet zo helemaal het puntje. Het puntje. By the way, hier wordt er gas gescand. Balletje, balletje. Hoe is de bal? Grootste scan die je ooit gaat zien in Parijs. Niet erin trappen. Hier, ze worden allemaal bij. Ze horen allemaal bij het feestje. En die guy, als je me ziet, niet meedoen. Doe niet. Oké jongens, we gaan de famous metrolijn 6 pakken. Dan ga je zo over het water.
langs de Eiffeltoren. En dan gaat iedereen zo filmen. Ja, dat is de plan. Nou, gaan we even influencen hoor. Wat is hier? Waarom is hier zo druk? Weer gestoord. Hier, maar ook al mensen in harde auto's. Dus ik denk dat hier een BN'er is of zo. Ik kijk zo eventjes. Ze hebben wel inderdaad gedood. Ik meen echt dat ik haar zag. Yo, iedereen is zo fashionable hier. Kijk hoe cool iedereen is. Helemaal hip ook allemaal zo. Wow, dit vind ik... Dit is echt mijn plek. Wie is hier? Doodje is hier. Doodje is hier en blijkbaar doet ze iets van een meet and greet of zo. Dat is die zo van... What's up? Hoe gaat dat trek? Ik ga er niet... Oh, nee, oké, dan niet. Hier, mensen hebben zo coole outfits aan hier. Wauw, dit is zo cool. Ja man. Sowieso. Ik vind het echt vet. Besef, daarachter helemaal is die winkel. En dat loopt gewoon helemaal door. Nou, zijn we weer bij het Loempidel Museum. De Gram is één goede keuze. Nou, Dit jaar met Gram af nog het wel sneu dat Billie Eilish uiteindelijk niks won. Ik vond dat We Don't Trust You moest winnen. Nee, ik vind met dat doodje album ook echt goed, toch? Het was meer, ja, ik ken hem ook nog steeds maar één track, maar oké. Dus wat heb je dan te mening? We Don't Trust You. Nou, we gaan ons weer omkleden voor het zwembad. Gaan we met z'n allen zwemmen? Gooi je jas erin. Ja, wacht. Doe hem even uit. Niet zo leuk. Nee. Nee. Dat blijft ook niet klaar. Ben je slaaf, niet? Sweet. Nee, die gaat er ook echt niet in. Ja, maar volgens mij oprecht de helft is gewoon kapot. Van al die kluisjes. Want normaal overal waar een sticker op zit, doen we het allemaal niet. POV. What the fuck, is er zo'n grote library? Volgens mij een van de grootste. Oh ja. Kom ik hier? Daar gaan ze lopen. We hebben nu gewoon zo'n POV. Ja, ik ben helemaal niet zo heel klein. Dit is Ozai's POV. Zo ongeveer. Hoe is dat daar? Ik ben van mij nog lang mee. Hoe is het dan boven? How's the weather up there? Jongens, we zijn even doorgelopen naar de IKEA. Zoek even een stoel uit. Ik vind het zijn trouwens wel coole stoelen. Soms met foto's maken. Echt de hele vakantie heeft geen foto's gemaakt en nu opeens alleen Ik heb maar. echt wel foto's gemaakt, toch? Hier van Piet. Is het ook van Piet? Oh nee. George. Dit is een pietje. Dat is ook Piet. Is van Piet? Mondriaan werd dus gedurende zijn carrière werd hij steeds luier. Dus je ziet ook dat toen hij eenmaal in New York is gaan wonen, toen werd zijn kunst steeds minder. Op een gegeven moment ging hij in plaats van zwart verven, gebruikte hij gewoon schildersteep en dat soort dingen. Oh echt? En was het allemaal super makkelijk en viel het ze maar bijna uit elkaar. En dat weer hadden ze uiteindelijk dus een hele populaire schilderij. Hangt hier een scherp. Ja, ik ben eigenlijk aan het bedenken of ik een grap erover ga maken. Maar, Over de schep? ja. Ja. Wat de flipkast. Oh, hier is een soort sitting room. Piet. Hier zie je dus gewoon dat hij schildersteek gebruikt heeft. Ja. In plaats van verf. Toen hij eenmaal in New York was en toen hij gewoon echt ziek werd, toen werd hij gewoon eigenlijk vrij lui in wat hij maakte. Had je er geen zin meer in of wat? Dat was het. Wat heeft hij gedaan? Schildersteek. Ik vind dit wel mooi eigenlijk. Wat is schildersteek? Zo, dus waar kijken we nu naar? Het geschrapte attractie voor de Teletubbies.
installatie geplaatst in 1928. Ja, weet je, het doet zich gewoon voor als een brandweerslang, maar eigenlijk is het... Brandweerslang. Ja, nou ja, nee, het is Dat dus is geen... Nee, het is dus eigenlijk... Dat is cake. Nee. Nee, dat hebben ze wel lang gedacht. Dat is die. Die is cake. Die is wel van cake, ja. Moet ze ook elke maand vervangen, maar nee, dit is eigenlijk... die doet zich voor als brandweerslang. Maar dat is dus eigenlijk gewoon de hele brandweerwagen. Het is een transformer. Oké. De view is echt insane. Kun jij de schoonmaken? Ja, Die hieronder zit, weet je het ook weer? de sensor. Ja? Ja? Ook belangrijk. Maak je spullen altijd goed schoon. Is het dan echt opsturen? Ja, die kan je dan echt oprecht opsturen om dat te repareren. Echt? Ja. Hoezo dan? Jongens, raak niet je sensor aan met je vingers. Waarom? Don't do that Leg shit. uit. Jongens, deze generatie is gewoon TikTok aan het kijken, hier gewoon in het museum. Vind ik niet normaal eigenlijk. Hey, ik ben er klaar mee, hè? Oké? Gaan we nu normaal doen? Ja? Je laat mij gewoon. Ik zit in echt geen moderne kunst, of ik het eigenlijk niet. Ik mag het gewoon als ik dat wil. Zeg maar sorry. Huh? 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 Wat zei je? Zeg het. Aardig. Sorry. Goed. Gaan we toch iemand slaan zo? Pijn kan er niet tegen dat alles hier Frans is. Oh, dit heb ik Maar echt vind je het wel- gek? Want ik Als je heb het wel gewoon echt zegt. willen lezen. Nou, hier heeft dus dinges, ik weet niet wat ze gedaan heeft, maar ze was hier. Dat is wel cool. Besef dat zij hier in deze ruimte heeft gestaan, een half uur geleden of zo. Dit is zo cool. Ga je die meenemen? Dit is zo cool. Alleen de prijs is niet zo cool. Verder is dit zo cool. We zouden eigenlijk alleen voor water gaan. We zouden voor water gaan, jongens. Weet je wat me ook echt opvalt? Alle supermarkten in Frankrijk zijn een soort grotten. Rotten. Ja, het zijn een soort grotten. Een soort cave. Nou, het wordt eerst echt een volle koelkast. Dus bij deze koelkast update goed gevuld. We hebben nog brood, we willen vanavond even wat gaan borrelen of zo. Hier hebben we ook nog wat dingetjes gehaald. Dat is helemaal top. Oh, en nog de crackers. We gaan ook weer zo Lego bouwen. Weer een nieuw doosje hebben we gehaald. Dus helemaal top. Where Brazil? Gaan we hier hetzelfde pakken allemaal mee, toch? Ik vind het nog Echt? Hoe dan? Mag ik eens proeven? Waarom? Oké, daar gaan we. Nou ja, tonic is die bittere shit. Nee, echt heel bitter. Ik dacht dat misschien wel lekker. Dat is toch geen slokje te noemen, man? Ja, ik heb dat ook even getrokken. Deze gaat ook goed. Het is zo raar dat jij een 0.5 filmt. Maar dan zie je gewoon meer. Dus net als bij die 8 mm lens. Ja, maar vindt het er raar uitzien. Al helemaal. Stond ik dat, Ik wil even één slokje van de cola. kon ik me daar goed aan irriteren bij dat concert. Dat je bij een concert een 0.5 filmt. Dat snap ik ook niet. Dat vind ik heel vervelend. Nee, dat is echt kut. Dat is raar Dat is mensen. mijn stijl. Dan ga ik nu weer zo om.
bijna 50 pp weggelegd, maar oké. Dan heb je heel goed Ozaja, ja, netjes. Ben benieuwd. Ja, ja. Johnny? Ja. Ja, daar komt een stekje weg. Nou, ik vond het lekker. Laten we daarop houden. Nog steeds lekker hoor. Ik ben dik. Lekker, maar het is wel heet. Kijk, daar waren wij. Alleen op een ander... Toen waren wij denk ik even Foepie-doe. Nee, dit is toen ze daar naartoe ging. Want ze was al binnen toen wij aankwamen. De Minecraft party. Nee, ik was dood. Ik kwam mijn spulletjes kwijt. Nee. Oeh, ik zit even op de kamer. Ik ben aan het editen. Dus ik kan helaas niet meedoen met de Minecraft party. Nee jongens, ik heb nog gewoon heel veel werk te doen. Ik moet al deze vlogs gaan editen. En alle cinematic shots. En foto's nog editen. Ja. Maar komt goed. Jongens, ik ben kaas aan het snijden. Ik wil even afleiden van de vlogs. Dat is echt heerlijk. Wil je ook een? Nee, ik krijg niet van mij. We zijn outfits aan het denken. Ze ook zo'n oude man. Ik vind deze wel cool. Deze geef ik ook wel echt 3 sterren wel. Ja, 1 ster man? Ja. Nou. Oké, dit heeft Partij gemaakt. Nice. Nou, waar liggen we weer? Huh? Het is 12 uur. Ja, open Spotify snel. Even kijken of ik ga nog niet eens kijken. Don't get your hopes up. Nee. Snoop Dogg. Zo Europese tijd, dus... Nou ja, we gaan het zien. Maar oké, dit was het voor deze vlog. Dit was het voor deze vlog.